Goeiedag. Jo, ziet er ook wel uit als een topcoureur. Ja, dat ben ik echt. En ben je van een rodeo-klasse of niet? Ja. Dat vind ik het mooiste, hè. Oh, lekker roeg, hè. Lekker even de plat voor. Even er maar in zetten. Ja, prachtig mooi, nou. Maar ben je net veel te oud voor al die rammerij? Nou, ze hebben me verteld, als je een beetje zoom bent, dan kun je met 100 echt nou worden crossen. Waar is de gemeenste van Stel? Ouwe, met al die werken hoor. Jo dus. Hoe goed het nou? Die worden jongens, hè. Die vernielen al in mijn auto. Maar straks weer? Gaat met je gaan. Dan gaan we eruit bij. En dit is jouw dochter, hè? Ja, Dat is mijn dochter. Dus nou is het van in huid, zeker? volgens mij wel, dat zeiden ze van me. Ja, had ze van mij ook dingen zeker. Ja. Ik snap het ook niet. Ik had het zijn net doen. Net leeuwen, maar ja, dat is een bij toch, hè? Ja. Bij wil dat net leeuwen. Later dan denken ze van, ik het maar nooit dingen. Maar ze is ook nog wel best wel knap, hè? Hoe kan dat dan van jou? Dat had ze van de heid, hè? Ja? Dat kun je niet meer zo doen. Maar de kerst dan straks dus nog in je race van. Ja, Masterstad. Wat is dat voor race? Masterstad, dat is een afvalrace. En ja, we hebben maar één bangeracties, dus net vol gaat in de stilstaande houden, maar voor de rest maar alles plat. Gewoon rachen en batsen, en oorlel en omdrukken, en idioten op de kop. En iedereen vindt het al machtig mooi. Gewoon dat er nog maar een paar opblijven. Maar dit wat ik wel een enorme kickje aan, toch, Sux? Of net? Ja. Best wel wat adrenaline, ja. Is dat zo? Ja, hier viel het al wat mee, wat harder, hè. Goeie! Ja, goeiedag. Hoi. Ben je man? Nou, schilderen hè? De bedoeling is in de winter een mooie zolder te maken waar de kinderen wat kunnen spelen en nou ja, waar je zelf nog wat leuke dingen kan doen. Dus, doei man. Dus, ja. Dus, ach ja, ze blijven wat bezig. Nou ja, mooi toch? Ja. Kun je het opzitten man, de buurman? Ja, leuke mensen hoor. Ze hebben nog net een camper, dus af en toe zijn ze ook wel eens even weg. Mooi. Dus, nee, maar een hele leuke buurt. Maar de buurman is dus nou even niet zien. Ja, die is hem gesmeerd. Ja. Hou de deur dicht? Daarin. Ja, dat weet ik niet. Dan moet je eens even kijken.
Goeie. Ja, goeie. Ben je man? Ik probeer het chill onder de camper te krijgen. Als zit er dan net genoeg chill onder? Ja, er zit 4 jaar onder, maar hier moet ik altijd een reserve chill hebben. Hè? Zo, ik ben maar pensioen, maar mijn vrouw nog net. Dus ze nou en dan moeten we weer naar Hoesta. Ja. Dus de vrouw verzint het geld op de tijd? Nou, ik krijg een pensioen. Hè? Ja. Maar dan ben je ook nog een beetje huisman. Eigenlijk wel, ja. Dan komt het wel op deel. En ben je dan ook aan het eten zwieren en dat soort dingen meer? Nou, wel eens. Het is net een hobby voor mij. Maar ja, ja, soms moet het wel eens, hè. Ja. Wat maakt je dan? Nou, van alles. Mijn specialiteit is bruine bien warm maatje. Dat is wel het makkelijkst. Ja, ik zei al, het is net een hobby voor mij. Nee. Maar ja, je moet er wat eten, hè. Ja. Dus er zit jou en de vrouw jong zo'n blik bruine bien. Nou, bijvoorbeeld, ja.